Hey, het is ik en het is ook part 5 van mijn 100 Baby Challenge. De vorige aflevering is onze Arun jammer genoeg gestorven. Hopelijk gaat Karin deze aflevering er dan doen, stop met blijten en gewoon verder gaan met haar leven. Onze twee jongste kinderen, Karet en Colette, zijn een jaartje ouder geworden. Dus dat wil zeggen dat ze nu ook tots kunnen worden. Ze kunnen nu ook met jongens praten en zo bereiden we ze voor op hun volgende taken. Hey. Ja, want een van die twee gaat dus de moeder al moeten overnemen als ons Karin jammer genoeg ooit sterft. Wat dat door haar lompigheid waarschijnlijk eerder zal gebeuren dan voorzien. Dan gaat er een van die twee meisjes het moeten overnemen en verder gaan met de kindjes maken. Dus vanaf nu spelen ze wel een belangrijke rol in ons leven. Ik heb ook gezegd dat ik de nieuwe Sims Strangerville wil kopen. En daar ook een serie over maken. Bon, we zijn daar nog niet, maar dat is ook iets dat ik wil doen. En jullie hebben daar positief op gereageerd. Dus ik ga dat ook doen binnenkort. Maar eerst vandaag wouden jullie toch liever nog een keer zien hoe dat met ons sletje Karin was. Oh nee, haar mama gaat ze geen sletje noemen. Eindelijk niet. Ik dwing haar gewoon voor zo'n leven te hebben. Ik heb trouwens nog vent nodig. Hè? Dus maak mannetjes, stuur ze door. Heeft ze een leuk verhaal. Maak lelijke mannetjes van ik wil ook zo zien hoe dan de kindjes daarmee er gaan uitzien. Nog haar niet moet lelijk. Nee, elk kind is mooi. Maar om te zien, ook in de vorige aflevering, Karin is ook mooi. Ook al is ze kaal en naakt. Oké. Voilà, en het eerste dat we horen is ons krokette dat al aan blijten is. Dus, zoals altijd, start met de video met tat in de bek. Een beetje tatten voor krokette en dan is het weer al goed. Voilà, we beginnen al met mooie rust en stilte. We gaan ondertussen een keer doen. Hoe ver zitten die meisjes hier met haar huiswerk? Ja, Coletje is bijna klaar en Karetje, ze is bezig. Allee, ho. Ze is ondertussen met haar broer aan het praten, dat is ook wel belangrijk. Voilà, hier, waar is hier? Ons zwanger madameke, dus hun baby een woktetten gekregen, moesten een pamper verversen en toen mag hij slapen. Het is toch een manneke, hè? Ik weet het ook al niet meer. Ondertussen is er hier nog niemand van de verjaardagstaart gegeten, dus ik ga daar toch kijk aan tafel roepen. Iedereen mag een stuk verjaardagstaart eten. We gaan hier een bucht van de kerstman, wat wou hij eigenlijk maken? Cornflake met marshmallowrepen. Die was ook in een zotte bui. Ik ga dat maken. Nee, ik ga niet kunnen zeggen. Mijn kookskills zijn te laag. Oké. Ik denk dat ik mij vandaag een keer ga bezighouden met geld te verdienen. Ondertussen gaan onze kindjes ook wat tof doen. We gaan nog een beetje afspreken met onze venten. En hopelijk beval. En je is hier al aan blijven. Kroketten. Shut the fuck up. Maar het hij maar weer eens een broek gekeken. En maar dat is toch niet te schatten? Ik heb maar juist een pamper ververst. Ja, hij zegt moe, dus ga maar slapen. Oké, wat hebben de kinderen ons hier te bieden? Hoe voelen we ons? Hij voelt u goed, hè? Je bent taart aan het eten. Ga je een keer de stad in gaan en uw moeder gaan opvolgen? Ook een hoertje zijn? Nee? Er is hier niets te beleven in de stad, zeker? Kijk, hè. Aha, hier zijn mensen. Don Lotario, dat ziet er nog een goede vent uit voor ons moeder. Kom, kijk, ga hij haar vent mogen halen terwijl dat ze ligt te slapen, zeg. Ga je nog vertrekken of wat is het? Ah, wow, oké. Oh ja, je komt zomaar ons huis binnen. Oh ja, het zo makkelijk kan, waarom niet? Gefeliciteerd met je... Jacqueline zit gewoon te sturen naar Colette en Karet. Vieze pedofiel. Ah, maar het is wel hun vader. Oké. Hey, jullie papa stuurt gelukkige verjaardag. But ja, zoals je ziet, je bent een Einzelganger of hoe dat je het ook uitspreekt. Dus we zijn het liefst alleen. Oei, de D is hier nu vies omdat haar zuster met een vent aan het klappen is. En wel, dat is goed. Je zei protectief maskje. Wat is hier met een ding? Bij dat iedereen hem goed voelt. Eindelijk zijn we wel goed bezig, hè. Allee, Karin is aan het slapen. Maar Karin lag hier een keer gewoon in dat bed. Dus wat is dat nu weer? Oh, maar zo'n cute. Die is mijn kinders aan het... Allee, Karin, hou, klap ermee. Stop, niet slapen. Hier, aardige introductie. Ja, loop een toerke. Handen kussen, nu al. Groot nieuws bekend, maar. Allee, zeg maar weer dat je zwanger zit, stoef maar weer. Zeg maar dat hij hem hetzelfde kan, als hij wil. Dat gewoon iedereen uit om een drieling te maken. Dat gaat wel uit. Je is werkloos! Allee, ik heb dat maar buiten. Ho, moet dat niet in. We don't wanna broke guys. Oh nee, maakt niet uit. Hier, diepgaand gesprek. Oh, je is romantisch. Maar nee, dan blijven we nog even met hem, hè. Allee, ja, we zijn nu toch bezig. Kan je er nog niet mee poepen? Misschien vindt hij pinguïns leuk. Vertel een grap over pinguïns. Jasmine, stop de post te lezen. Madanneke, hallo, hallo. Mooi been. Mooie been. Dank u, ik weet het. Ja, dat staat hier al te stinken van de kerstman. Ja, je moet niet zorgen dat het stinkt. Ruim het op. Eet maar een stukje taart. Doe maar alsof dat je thuis bent. Mocht dat straks ook doen in de pussy. Nee, het is niet waar. Ik weet iets leuks. We gaan Colette en Karet in de scouts steken. Ik vind de scouts heel tof. En ze moeten allerlei taken en klusjes doen om meer scouts te worden. Of... ja, ik vind dat heel leuk. Maar één van de twee erin steken. Hè. En buitenschoolse activiteit deelnemen. Colette naar de scouts. En Koen is skaten gelaten. Protzak.
Oh, cool. Scouts en toneelclub? Oh my god. Dat is goed. Wacht, zij was niet de Einzelganger, hè? De toneelclub. Dan kan ze actrice worden later. Oh, ja. Cool, ze zit in de toneelclub. Ze is nu toneelbeginneling bij Theater Het Wereldbolletje. Ze begint woensdag om 3:30. Oké, en dan gaan we Karet in de scouts steken, zeker. Want dan moesten met mensen praten. We fixen dat wel, dat is leuk. We proberen dat zo goed mogelijk. Ik zeg het, ik wil extra challenges, dus zoiets mag wel. Hij wordt een lama scout. Karette, Valasse Karette zit in de scouts. Ze heeft een scouts zo'n bord gekregen. Dat zit in haar chakosse. Maar gaan ik kijken wat dat zit? Oh la la. Hier, een scoutsbord. Oei, moeder is aan het blijten. Wat nu weer? Ah nee, Karet staat naar de dinges. Hekinepolis. Karin staat te blijten voor de bloempot van Arun. Oh, het ligt hier een flink te slapen. Het is ons Cassandra, dat is toch een flink meisje. Oké, Karetje, we gaan een keer zien wat je kunt doen met het scoutsbord. We gaan een keer uw voortgang bekijken. Ze heeft nog niks gedaan. Ah, maar ze is nu aan het helpen met iets. Ik denk dat dat wel een van de taken is. Ik heb dat al een keer gedaan met mijn kinderen, zo de scouts, en dat was heel leuk. Wat moeten we doen, Karette? Dus, we hebben de mogelijkheden. Knutselkunst, dus we moeten knutselen. Burgerverantwoordelijkheid. Voer schoonmaakacties of reparaties uit. Dat gaat moeder hernoren, nee? Wat hebben we nog? Vrijgevigheid. Doneer voorwerpen aan een goed doel via de brievenbus of de computer. Of voer vriendelijke actie, sociale actie, cadeaus geven uit om deze insigne te verdienen. Ja, dat gaat ons moeder niet hernoren. Dat laten we over. Buitenavonturier. Voer buitenactiviteiten uit als vis en kikkers zoeken of buiten grillen om die fit blijven. Een beetje sporten, goede daden. Ja, oké. Bon, we gaan beginnen met opruimen. We doen gewoon van alles en we zien wel. Dus dat gaan we hier opruimen. Dat gaan we hier opruimen. Dat gaan we hier ook opruimen. Dat is wel een goede scout. Dat is iets leuks voor te doen tussendoor. Voilà, moeder zit te klagen over het vuil. Terwijl uw dochter is alles aan het uitkuisen. Dus hou maar uw bek. Voilà, kijk. Dat icoontje heeft liggen boven haar hoofd. Voilà, ze heeft al iets verdiend. Dus we gaan een keer zien. Insigne ophalen. Oei, we kunnen nog niks ophalen. Wow, dat helpt voor de roem. Dus ze kunnen gewoon een famous scout worden. Je kunt ook je scoutingsuniform aantrekken. We gaan dat een keer doen. Toch een keer? Wow, cool. Je bent een echte scout, maat. Kijk naar je moeder. Ze is zeer aan haar rug. Allee, kom. Opfleuren. Fleur die moeder een keer op. We gaan naar informatie over vampieren zoeken. Dat ziet er ook wel plezant uit. Zie dat we een tegenkomen. Maar ja. Allee, wees er hier aan blijven. Die baby. Karin doet ook een keer het werk. Voilà, dan moet alweer het tat in. En het maar voordat dat je goed zit. Dat boeit ons niet dat Karin haar roem tanende is. Karin er tetten, die moet gaande zijn dus. Karet heeft gelezen dat er in Forgotten Hollow knoflook en plasmafruit te vinden is. Oh ja, maar gaat er toch niet naartoe, gemeug niet. Kijk, voilà. Uw kind moet voor uw fucking ander kind zorgen. Als je moet pissen, gaat toch gaan pissen, nee? Plakken van dat een beetje te zitten. Ik hoop dat we hier heel snel kunnen bevallen. Dus we gaan pissen en we gaan nog een beetje schilderen van mijn eigenlijk wel echt geld nodig. Ze heeft een vampirisch boekwerk ontgrendeld. Ik ben hier echt speciale kinderen aan het maken. Koen staat hier een beetje tegen zichzelf te praten en die ligt hier nog al te blijven. Ja, uw kinderen zijn nog niet volgroeid genoeg voor dat in de bek van je baby te steken. Dus dat gaat nog niet lukken. Dus ja, schilder je hier maar een beetje. Doe maar lekker onverantwoordelijk. Hier, je kunt uw zus voor de hek houden. Plaats dat in uw inventaris. En nu kun je dat cadeau geven aan uw zus. En dan heb je zoal cadeau dinges gedaan of zo. Wacht, even vriendelijkheid, cadeau geven. Voilà, en nu gaan ze dat cadeau geven en gaan ze zoal een goede daden dingetje verdiend hebben. En moeder is aan het schilderen, dat is ook goed. Kinders, skieten Hank. Gaat toch gaan pissen? Oh, Kroket is jarig, nu al. Eigenlijk zijn we toch wel al van de blijtmul af, hè. Het is tijd. We gaan dat gewoon nu al doen, dan zijn we daar ook vanaf. Onze kroket is gebakken. Je mag het frietvet. En we gaan een keer zien wat voor een kroket dat gaat worden. Voilà. Wow. Wow. Oké, Karin, dat is wel nog een graafschilderij. Moet dat een keer bezien. Oh, dat is nog... Ja, dat is nog iets. Moet dat verkopen zijn? Voor hoeveel? Wow. Oké, €244 winst. Goed bezig, Karin. En nu zei ouder worden. En dan kun je gaan slapen. Het is daar nog een aan het blijven. Oh, maar dat vind ik plezant. Ja! Kroket is ouder worden. Oké, wie gaan we een keer opbellen? We gaan Gilles bellen. Hey, ça va? Ja, ça va. Zeg, ik heb je 2 seconden nodig voor iets. Ja. Kun je een nummertje zeggen tussen 1 en 8? 4. Oké, dank u wel. Het was al dat nodig had. Nummertje 4 heeft hij gezegd. Dat nummertje 4 is charmeur. Haha, charmeur. Voilà, een charmeur. Oké, dat is goed. Ons kroket is een charmeur. Een charmante kroket. Dat heeft... Oh, zo cute. Die heeft zwart haar. Ah ja, juist. De kerstman had al grijs haar. Oh, die is zo mooi. Oh my god. Kijk hoe mooi dat die is. En die heeft blauwe ogen. Oh, die gaat alle harten winnen. Maar hij is wel een beetje raar gekleed. Maar ja, weet je wat? Fuck dat. Echt waar. Kijk, je zei moe, Karin.
Oh nee, Karin! Niet tegen praten, nee. Kom, slaap maar. Ga maar slapen. Arun? Ja, ik kan zien dat je tand not vindt. Oh my god. Oh, dat is cool. Oké, met mijn nieuwe huisgenoot. Allee, we gaan hem niet toevoegen aan ons huis, maar soms komt hij wel een keer uit zijn graf. Oh my god, gaan we die een baby daarmee laten praten? De liefde delen. We gaan de liefde delen met de geest. Maar zeg, grafschrift. Was je maar hier. Je moeder is een lama. Fuck you, Arun. Nu staat dat daarop als je daarop klikt. Je moeder is een lama. Ons kind gaat ermee praten. Die gaat een keer zeggen hoe dat moet. Hier, Kroket. Ik voel dat al. Die gaat de wereld gewoon... Oh my god, Kroket zit gewoon aan een geest aan het komen. Oh my god, Arun heeft gewoon eten gemaakt voor mijn baby. Een boterham. Oké, Arun, dat is goed. Hij zit onze nieuwe nanny. Dat is ook handig, dat hebben we ook. Wauw, Arun is gewoon onze nanny. En je zit in onze tv. Rare gast. Voilà, je is er weer uit. Was het plezant? Maar ja, Arun, dat is wel het baden van mijn kinderen. Ga je dan een keer uitgaan? Allee, kom. Kan er iemand zeggen dat die... Shit, calm the fuck down. Wat? Hij is aan het blijten. Ja, weet je wat, laat hem blijten. Dat is gezellig, hè, mijn nieuw huishouden. Van lastig. Kijk, ik had altijd gedroomd van een leven met Arun. En nu heb ik het, hè. Hij is wel dood, maar ja. Die zit toch in mijn slaapkamer en niet in die van Jasminder. Hé mama, het sticht geen brand, hè. Ik weet dat je pyromaan bent, hè. Ik heb het al gezien, dat je van vuur houdt. Wat is het hier met de die? De die is moe, dus kruipt ook maar in je bed. Dan gaan we gaan slopen. En die andere zit er nog eens in een kakstoel. Och, jere god toch. Wow, zo cool! Oh my god! Vadertje Winters baby. Dat staat gewoon bij zijn eigen schat dat hij de baby van een kerstman is. Nice. Wow, vadertje Winter is de vader van Kroket. Dat is ongelooflijk. Zou hij de magische krachten krijgen? Oh my god, wat nu? Oei, Koen heeft honger. Oh, Koen, laat ons dromen. We waren net blij. Ah ja, maar Karin gaat ze toch groentedumplings maken. Is hier ver genoeg geslapen? Ja, Karin, dat is goed. Kom, we gaan maar aan eten van Koen heeft honger. En als Koen honger heeft, dat is niet goed. Ja, Karet, men hier ondertussen een bord dat hij mag opruimen. Voor uw goede daden, denkske. Hier nog een bord. We zijn hier weer zo goed bezig, of dat maar kan, hè. Oei, wat is het nu weer? Vieze pamper. Ah ja, iedereen is een broek gesketen. Maar daar is ook een oplossing voor. Ik weet alweer wie, weer Cassandra. Ah, het is weer een feestdag. Allee, wat nu weer? De loterij. Allee, Karin, dat gaan we doen. We gaan meedoen met de loterij. Voilà, Karin heeft groentedumplings gemaakt voor wie dat er wilt. En daarna gaan we een ticketje kopen voor de loterij. Van, je gaat daaraan meedoen. Lot kopen. Waar is Arun? Je is alweer weg. Ah ja, je zit weer eens in een pot. Het is goed, blijft dat zijn. Coletta, Karin moet naar school. Ja, eet eerst nog een beetje dumplings. Perfect ontbijt. Lekker gezellig. Ah ja, Karin heeft in haar broek gepist. Oh ja, casual. Burgerverantwoordelijkheid. Schoonmaakacties. Maar ze heeft al 7 op 8. En ze is ook een sociaal dier. 1 op 5. En vrijgevigheid ook. Allee, dat is al iets, hè. Voilà. Oh, dat zijn al 2 kinderen minder. Oh, fantastisch, hè. Dwel, Karin. Ah, het is hier toch rustig, hè. Doucht u en ga op bezoek bij de mannen. Ja, en het nog altijd een loterijticketje. Kom, doucht u eerst en koop dan een loterijticketje. Joaquin, uw kinderen zijn op school. Otjetaan. Allee, kom, doucht u, Karin. Leave the kid voor wat hij is, huh? En dan lekker gezellig met de mannen. We gaan naar onze lekkere buurmannen. En we pakken niemand mee. Johnny 6. Hij is ook gepasseerd. Uw kinderen zijn ook, ze skitten veel in de broek. Kabir, maar kijk, maar al mijn venten zitten nu te sturen. We gaan een keer naar het huis van Dries gaan. En ik zeg het, jullie mogen ook mannetjes maken. Hè? Hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Hoe meer piemels, hoe meer vreugd. Ik, Karin, kunt dan voortoe met je challenge dat we weer rap vanaf zijn. Ja, hier zijn het kruidpeperappartement. En hier woont Dries en co. Ik heb bloemetjes gekregen van Pieter Schoones. Schone tulpen. Ja, we zijn in het kruidpeperhuis en Dries is showing off his titties. How you doing, Dries? Kom, kust ze gaan. Wauw, want die 2 anderen zijn wel nog niet mis, hè? Ja, je moet er weer niet van in. Godverdomme, ik geef je dan een tweede kans en het is weer niet wel. Volg mij maar, Dries. Ik ben hartstikke zwanger. Oeh, zwanger is ze. Laatste 3 maanden over 7 uur. Oh, oké, dat is een huis. Dat is echt nog een leuk huis. Oké, ga ik even verkennen. Oh, zou ik hier niet beter komen wonen met mijn kinders? Oeh, Simon de Boer. Kom, we gaan ons een keer introduceren. Aardige introductie. Je moet niet naar de boeken kijken, Karin. Dat interesseert toch niemand. Je is flair terug. Kom, je is flair terug. Kom, haat ervoor. Kruip erop. Spread your legs. Spread your wings. Sorry. Allee, ga je er nog mee klappen, maar verkist. Bespreek de veranderingen in de buurt. Ja, er is hier precies wat meer testosteron
testosteron in dat appartement ineens, hè. Ja, ik ken dat. Als je 1 kunt kussen, mag je naar huis. Sava, gaan we dat afspreken? Hier, begin al mijn complimenten geven over zijn uiterlijk. Dat is al een taak voor vandaag. Dat je alweer een nieuwe vent hebt, klagen over je probleem. Dan heeft hij het gevoel dat je een koppel bent. Liefde, flirten. Allee, hou, dat gaan we ook doen. Wat kunnen we nog doen? Hou, krip trip. Yes, flirt terug. Amai, die anderen ook. Ze zitten er al in een flirterige stemming. Ik weet niet wat een kabel ingezet dat in het appartement heeft, but I like it. Ja, dat is hier helemaal aan het werken. Wat gaan we doen? Ah, we gaan naar het toilet. Zwangerschapstest. Nee, door te praten ga je niet zwanger worden. Er zit een konijn in zijn frigo. Heb je dat ook gezien? Ja, leg maar een goede stront bij, ja. Wat ze wuf. Allee, we zijn hier goed bezig bij Simon de Boer, dus we gaan verder. Ja, dank u. Ik wil dat je toch 1 bin gedaan hebt. Dramaclip voor Colette begint over ongeveer 30 minuten. Oké, kom. Kijk, kust hem. Oh, Colette, haar cijfers tegen stenen van Karet ook. Oké, perfect. Kust hem en ga naar huis. Wat? Gaat hij ons afwijzen? Maar nu had nu toch niet in slaap van, maar Karin toch, maar heel lui. Maar ja, oh ja, kijk, ze zit al klaar in doggy-style. Wij pak me maar hier, ja. Ze ligt er maar voor het trapen. Maar gast, maar kijk, uw achternaam is de Boer. Ah wel, het niet gestolen, wij vinden. Gaat hij daarop in? Ja, daar gaat hij op in. Allee, maar kunt nog 1 keer proberen. Terwijl Dries zit daar te flirten tegen die een tweelingmaat. Ik sta hier zo zwangerlijk iets. Oké, nee, kijk, we zijn het aan het verpesten. Ment had met jullie allemaal, we gaan naar huis van onze kinderen moeten huiswerk maken. Ik heb het heel het. Ik ga ze nu naar daar laten gaan en haar hart is gebroken. Moet maar niet zo dom zijn voor erin te trappen. Hé, stomme Karin. Ja, ze zijn terug van het kinderafverblijf. Wacht, hé, 1 is hier naar de toneelclub. Hey hier, madameke, je mag je huiswerk maken, dat je goede punten blijven. Jasmine, er staat de post te lezen. Liefdesliedje zingen. De dramadocent is verliefd en wil dat iedereen vandaag solo een liefdesliedje voordraagt op de toneelclub. Colette denkt dat een liedje dat door de hele groep wordt gezongen veel dramatischer zou zijn en meer indruk zou maken. Moet Colette een solo-nummer zingen of een liefdesliedje met de hele groep? Kijk, zo'n fucking dilemma. Oh my god, oké. Met de hele groep. Dan ga ik eens zien als het goed heeft gedaan of niet. De dramadocent was niet blij met het nummer, maar de groep vond het fantastisch. Alle ogen van de toneelclub waren op Colette gericht. Colette verdient meer roem voor die riskante zet. Oké, dat is goed. Huh? Wie de fuck zei hij? Gaan we naar zijn verjaardagsfeest? Oké, ça va. Dat is altijd leuk, verjaardagsfeestjes van mensen dat je niet kent. Dus ja, we gaan er naartoe, hè. Hé, Karin, het was gewoon kleed aan wij. Ah, het is een tiener. Oh, oké, dus hij gaat ouder worden. Maar eigenlijk, fuck die gast, maat. Wat heeft hij te maken met ons leven? Hier, fuck uw verjaardag. Ja, we gaan weg. Sorry, Malcolm. Je zei niet, ja, dat feestje had leuker kunnen zijn. Ja, ik vind het ook, maar je zit ook saai. Doei! En we zijn weer thuis, teruggekeerd van een heel tof verjaardagsfeestje met onze Malcolm. Het was heel plezant. We zijn lang gebleven tot in de vroege uurtjes. En nu is het tijd voor te slapen. Oké, zit iedereen hier zijn huiswerk te maken? Zit hier tv te kijken? Waar is uw huiswerk? Ik lig niet eens in je chakossen. Hier, huiswerk. Huiswerk maken, zijn nog niet eens klaar. En hij hier, madameke toneel. Zou je ook niet beter je huiswerk... Wat heb jij aan, zeg? Hier, maak ook maar je huiswerk. En dan mag je gaan slapen, want dan moet je alweer naar school. Oh, wat is die aan het doen? Luieren gebruiken. Oh ja, skut er maar in, vind je. Ja. Ah, Karet, haar huiswerk is klaar. Oké, Karet, dat is goed van hij kan hier opruimen ondertussen. Ze heeft een scouts insigne verdiend. Allee, top. Ze heeft er al 2 voor studietalent. En... voor burgerverantwoordelijkheid. Cool! Het is een echte scout aan het worden. En er is dan een zak vuil aan het lopen. Ah nee, het is Jasmine er. Och, arme massa, dat meisje met al die taloren. Allee, Karette, wees er hier nu weer aan blijven. Ah, het is die een baby. Oei, we zijn gepromoveerd tot Review Scout. Wauw. Extra werk doen? Ja, doe maar. Je bent nu toch een voorbeeldleerling. Oké, dus zij zit gewoon haar huiswerk te maken op het bed van haar zus dat aan het slapen is. Very classy, Karette, very classy. Kus met een dien. Allee, iedereen is hier gezellig in de kamer. Naaf staat hier te stinken. This little guy is wearing cloud goggles. Pamper stinkt, but he doesn't give a fuck. Ja, voilà. Smit je een pamper maar in het ronde, maar ja. Ik weet dat je moet pissen, αλλά pist hij broek. Ja, voilà, pis maar in je broek. Ga nu eerst je toilet repareren. En dan ga je dat hier opdwellen. En dan ga je douchen. En dan ga je een baby in bad steken. De hele taaklijst voor Karin die aan het sterven is van honger en dat meer stinkt dan het station van Brussel-Noord. Die kleine is hem hier ook aan het amuseren. De rest is aan het slapen. We zijn weer goed bezig, Karin. We zijn weer goed bezig. Mocht dan bijna een keer gaan bevallen. Hoe zwanger zijn we? Ach, ze kan aan het moment bevallen. Allee, daar kijken we enorm naar uit. Allee, Karin. Ga je blijven staan aan je blote tetten? Maar waarom is ze zo moe? Ze is weer al zo moeilijk iets. Geweldige reputatie. Iedereen is dol op het Oké, wauw. Ik ben trots op u, Karin.
Ja, smit dat kind maar in bad met kleren en al. Kom, we gaan iets kleins eten. Een snelle maaltijd eten. Havermout. Je ziet er wel iemand uit de havermout eet. En dan gaan we slapen. Hoe Karin en uw kinderen kunnen ondertussen ook nog een beetje voor zichzelf zorgen. Zeg, je stinkt ook. Zou je ook niet beter een keer in bad gaan? Kan zij dat zelf niet? Zij kan haar toch... Oh ja, yes, ze kan haar zelf douchen. Zalig. Zuster moet pissen. Samen uit, het is uw zus. Je zit een tweeling. Het samen in één baarmoeder gezeten. Je kunt dat toch ook wel samen in één badkamer zitten. Nee. Allee, als je nu makt dat je gaat gaan pissen. Goed, wij Carette in haar broek gepist. Cassandra is bijna jarig. Oh my god, nog 2 kinderen. Oh my god, we zijn hier te veel kinderen. Wauw, oké. Wauw, zo rood dat het weer allemaal is. We zijn hier weer al onder het slecht bezig. Ah ja, juist, madame gaat er eerst douchen. Oh ja. Hier oogstfeest, fuck oogstfeest. Ah, die kabouters ga ik verkopen. Dan heb ik nog een beetje geld. Wauw! Zalig. Oké, staan er nog kabouters? Normaal zijn er toch al een stuk of 4. Waar zijn mijn andere kabouters? Wow, €280. Dat is een dure kabouter. Hoeveel kost Haroon? We kunnen hem niet verkopen. €0. Je is niks waard. Oké. Koen is ook al bijna. Ja, het is een tweeling, obviously. Jesse Timmermans. Je hebt een behoorlijke indruk gemaakt en ik denk dat de carrière op de sociale media op je leven is. Ja, maar nee. Kroket is uitgehongerd. Moet kroket niet, vent. Ik heb niet gewonnen met de lotto. Jammer. Ja, geef hem meer steken. En die 2 kinderen zitten door mij de stinkpamper tegen elkaar te praten. Geef hem Erwiten. Daar is iedereen content mee, met Erwiten. Wow, handigheidsniveau 2 bereikt. We zijn hier goed bezig. We zijn hier weer de moeder aan het uithangen dat geen naam heeft. Maar gaan dan ook een keer onze kinderen in bad steken. Wie moet er allemaal een bad hebben? Hier, die moet hier een bad hebben. En die hier ook. Maar allee, het is juist nog gedoucht en het pist weer uit je broek. Geef wat zeggen we eigenlijk? Ja, zet u anders in bad. Candy Bear. Hé, we hebben elkaar niet eerder ontmoet. Met mijn vrienden. Maar zin in een blind date. En wel, ja. Kom, het is goed. Kom, we gaan naar het Pollowops Imperium op een blind date. Dat is een ingeving van het moment dat we krijgen, dus we moeten daarvoor gaan. Wow, oké, we zijn op reis in het Oeh, dat is hem. Oei. Die lijkt op E.T. Oh, die is al zo verliefd als iets Hans Prins. Wel, Hans Prins, het is goed, we gaan u gebruiken. Oh ja, als we een kind van u hebben, is het goed. We hebben toch geen nodig, hè. Subiet zijn we weer bevallen en hebben een... Je moet dat niet weten, zo hij vindt. Wij komen speciaal helemaal naar hier. Allee, hier praat een beetje over de kleurentheorie. Want die mag ook handig zijn in bed. Want die gaat ook aan uw been sleutelen, niet Karin. Iedereen krijgt korting op drankjes. Shotjes! Allee, ik vind wel dat je een keer een drankje mocht hebben, Karin. Water, €0. Hier, kom. Water, Karin. This could be vodka. Ik vind het echt een sign date, sorry. Ik kan er dan bijna opkruipen, zeker. Als we gaan in slaap vallen, kom nee, laat het. Skip. Ja, we willen onze afspraken nu al cancelen. Ik vind het saai. Bel me nooit meer. Hij heeft mij gebeld. Dus ten eerste, hou je bek. Ga naar reizen. Die was toch lelijk. Oh, zo ver reizen. Weer voor niks. Weer voor zo'n domme loser. Ik ben het eigenlijk echt beu. Ja, we zijn thuis en we voelen ons natuurlijk verschrikkelijk. Iedereen is teruggekeerd van het kinderafverblijf. Maar nu gaan we wel echt een keer de tijd nemen voor te slapen. Van mij nou nu nog altijd niet deftig gedaan. Hoe is het met onze kinderen? Is het er huiswerk al? Oei. Oké, maar hier, fuck dat. We laten dat gewoon vervangen. Het is maar €82. Huiswerk is al gemaakt, dus we zijn ook flink en in orde. Super. Kijk, Jenminder is taking out herself. Een bekke trash. Oh ja, hier, speel maar in het wc, kizig koentje. Ah, hier, er een vrijer belt. Hé, maar viezerik. Nee, ze wil geen contact met u. Yes! Karin is aanbevallen. Oké, top. Karin, baby in het ziekenhuis krijgen. Oh, ja, meegaan. Pakken we nog één mee? Dries. Allee, kom. Dries, kom maar een keer meekijken hoe dan baby's geboren worden. Oh nee, ze is slapen van. Allee, Karin, je moet hem bevallen. Moet nu niet slapen. Karin. Oh, had een jong zijn, had een meisje zijn, had een tweeling zijn. Ja, we zijn in het ziekenhuis en is dan een andere dokter. Ah, hier, Dries heeft kleren aan. Gaan we hem eerst een keer binnen doen. Oh, misschien kunnen we een baby maken met Dries in het ziekenhuis. Kom, Karin gaat vlug gaan bevallen. Karin, maar hij is uiteindelijk een stomwurf, hè. Echt waar. Voilà, weer €11 in de vuilbak. We staan weer ook te schilderen voor Pietsnot, hè. Ah, voilà, de bevalling gebeurt nu al zonder dokter. Van met dokter maakt het toch geen verschil, van je kan het toch niet. Ah ja, zo heb ze gemaakt. Houd, het is niet dat mijn kind Rut wil het is niet dat het moet bevallen wij vindt. Epetong? Nee, epuitaan had zin. Ah, dat muziekske. Amai, oké. Ik wil eigenlijk wel ook een baby maken met de dokter. Een meisje! Oké, het is een meisje. Wie zijn baby's zijn dat weer? Oh, dat is van jullie. Oké, voornaam. Ik heb er totaal niet over nagedacht. Kiki. Voilà, maar gaan ze Kiki noemen. Kikelelle. Ja, de volgende noemen we Kikelelle. Oh, nog een meisje. Oké, ja, ik heb gezegd de volgende noemen we Kikelelle, dus ja. Kikelelle.
Met mijn stomme mullen. Ik zit hier nu met Kiki en Kikelelle. Waarom kies ik zo onzorgvuldig de naam voor mijn baby's? Maar het is wel een tweeling! Yes! Volle bak! Speel met een huishouden dat uit 8 Sims bestaat in de Sims 4. Wow, oké, dus mijn huis zit nu vol. Dus dat wil zeggen dat ik eigenlijk geen kinderen meer kan maken. Dus moet ik wachten tot Colette en Carette het huis uit zijn. Allee, we hebben weer 2 nieuwe geboorteactes. Kunnen wij opnieuw zwanger worden of niet? Maakt niet uit, we hebben weer 2 baby's. Oh, godekes toch. Oh nee, ik heb mijn baby nu juist Kikelelle genoemd. Ik schaam mij echt dood. Oei, dat zijn de kindjes van de Lederhausen, of hoe spreek je dat uit? Oh, ik had ze beter een Duitse naam gegeven. Sorry, maar uw kinderen noemen nu Kiki en Kikelelle. Kiki's Kardashian en Kikelelle's Kardashian. Oh nee, Kikelelle. Oh, waarom heb ik dat gedaan? Dat was mijn meest impulsieve babykiesmoment ooit of zo. Tetjes. The kids need tits. Oh nee, en ze is juist van die blijtmullen verlost en we zitten hier weer in mijn blijtmullen. Maar wacht, met hoeveel zijn wij nu? Met 3 plus 3 plus 2. Dus met 8 sims. Dat staat hier echt zo boven. En dan gaan we juist nog wachten op de verjaardag van onze andere 2 kinderen. En dan denk ik dat ik het hier ook bij ga laten. Die zijn vandaag jarig. Oh my god, spannend. Voilà, kijk. Die een tette gekregen, dus ga maar slapen. We hebben het nodig. En negeer nu echt alles dat er gebeurt. Oh cute, moeder en dochter slapen in bed. Amai, we zijn weer rustig. We zijn weer goed bezig. Ja, oké, je hebt genoeg geslapen. Begin maar aan uw dagelijkse klusjes. Mooi jongens, dan maar ze weer aan blijten. Nee, dat vind ik niet tof. Oké, ons Karin is aan het eten. Onze Kiki en Kikelelle zijn aan het blijten en de rest is aan het slubben. Dus we zijn content. 4e verjaardag van Cassandra met een uitzinnig verjaardagsfeest. En wel, dat is goed. Mag ik dat hier direct een keer doen? Oh, fuck. Colette en Carette moeten naar school. Maar ja, wel, dat is er niet bij. Jammer voor hun. Wie gaan we uitnodigen? Niet zoveel mensen. Simon de Boer. Dat is die een nieuwe gast. En wel, kijk. Je zit niet enigste dat mag komen naar mijn feest. Cateraar en zo het niet nodig. Ik kan zelf al de taart maken. En we gaan het gewoon bij ons thuis vieren. Ah, zo, je is daar al. Geen koebekoiba, dat is het enige dat die maar zegt. Ga je de taart nog neerzetten of ga je daar blijven staan tot dat het beskimmelt? Verjaardagskaarsjes toevoegen. Bezoek van het schoolhoofd. Vandaag krijgt de klas van Colette bezoek van het schoolhoofd. Iedereen kan zich maar beter gedragen en de les niet verstoren. Helaas heeft de leerling die achter haar zit besloten om haar met iets te bekolen. Moet ze het negeren of vragen te stoppen? Negeer het gewoon. Colette ziet er onschuldig en nieuw. Ja, maar ik weet dat dat altijd best is. Helpen met kaarsjes uitblazen. Koen staat eerst. Ja, Koentje! Yay! Koentje! Oh, moet weer random. Kijk, nee, maar ik ga weer gewoon niet kijken. Ik ga dat gewoon doen like de vorige keer. Gewoon op iets klein. Sociale vlinder. Oké, daar kunnen we mee leven. Hier pak we iets uit de tweede. I don't care. En we hebben... een boekenworm. Oké, dat is tof. Ziet er wel een boekenworm uit. Oké, we gaan nog een keer kaarsjes toevoegen. 1 stuk van de taart pakken. Nee, Simon de Boer moet nog een kind ouder laten worden. Voilà, zijn nog één dat kan helpen met het huishouden. We zijn weer zo goed bezig, like iets. Ons Cassandra. Voilà. Sorry dat ik je lastig val, maar ik heb gehoord wat voor een geweld... Een donatie aan een goed doel. Nee, als Salim, nee, je moet ook niet langskomen. Stop met blijten! Oh, kijk, laat je kind ouder worden en ververs er een pamper en dan zijn we weer ook klaar. Hier weer random op iets klein. Het was ook sociaal. Ja, het stond erop. Dus sociale vlinder, oké, ook. Kleptomaan. Oké, stil. Ja, Cassandra is going to be a bad bitch. Nice, Cassandra heeft een leuk kleedje aan. Cassandra ziet er wel nog leuk uit. Geef uw kinders nog tetten en dan gaan we ermee stoppen. Kikelelle barst van de honger. Koen en Cassandra, oh my god, die zijn matching gekleed en al. Hier, huiswerk maken, zodat je ook in orde bent. En dan zijn we daarvan af. Voilà, en dat was het dan voor vandaag. Er zijn alweer 2 nieuwe kindjes geboren. Er zijn 2 kindjes ouder geworden. 3 kindjes ouder geworden. En we zijn alweer een stap verder bij onze nieuwe man. Als jullie, dus zoals ik gevraagd had, een leuke challenge hadden voor te doen tijdens deze challenge. Iets dat ik ondertussen kan doen. Van nu is het gewoon focus naar wachten tot dan de kinderen ouder worden. Laat het mij zeker weten in de comments of stuur het in privébericht. Maakt mij niet uit, maar geef mij ideetjes. Van ik wil leuke dingen doen. En ik ga binnenkort ook Stranger veel downloaden en daarmee spelen dan. Mijn eigen serie ook. Goed. Bon, dat was het dan. De andere aflevering van de Sims staan hieronder. En totdat ik er weer zie, de linkjes staan hier ook onder, meer niet te vertellen. Merci voor het kijken. Totdat ik er weer zie, met of zonder een geest in jullie huis. Want Arun gaat nooit weggaan bij ons. Maar ik nu wel, van jullie scherm. Oké. Doei!